Het Nederlands team is bezig met de tariening van de Tweede Kampioenschap Keertsen in Friendship. 27 augustus begint het. Skierstruchter Sipke Hiemstra. Jo ben ik internationaal skierstruchter voor de hoeveelste keer? Dit wordt de vierde keer. Het was nog een EK geweest en hier keer nog het WK in Ecuador. Dus dit wordt de vierde keer. Ja, spannend? Ja, maar absoluut. Alleen nog, we hebben morgen eerst nog een vrouw en we hebben nog een dames-PC van de voren. En daarna zal het wel wat meer spannend worden. Ja, de compagnon eigenlijk van de Bruin, hè Peter? Ja, en dit keer omdat het in Nederland is, komen er natuurlijk wat meer scheidsrechters ik in actie. Maar ja, ik denk dat Peter en ik dan wel weer een behoorlijk aantal wedstrijden leiden mooi. Ja. Wat vind je het mooie eraan? Nou, de contacten mooi door een land en als je er al een paar keer geweest bent, dan krijg je steeds meer bekende gezichten te zien. En ja, dat wordt steeds leuker. Ja. Is dat het mooie van het Friese spul, de skierstruchter en dan dit te combineren? Ja, ik ben sowieso ik altijd wel interesse heb ik gewoon in de horenspullen. En ja, dat heeft zich nou vertaald in dat ik eens naar zo'n wedstrijd dan mooi. Maar ja, er is meer dan het Friese Keersen, maar voor u speelt natuurlijk het Friese Keersen wel het belangrijkste. Ja. Heb je speciaal tarieting daarvoor als skierstruchter club, met de collega's? Ik snap de vraag niet helemaal. Maar over de collega's van over de land, heb je daar contact mee? Ja, maar dan alleen maar op het moment dat we elkaar ook moeten zien. Net van tevoren. En dat is het aparte aan zo'n wedstrijden. Ik bedoel, als we het Friese spul hebben, daar zit een hele begeleidingscommissie skierstruchters zit erbij. Bereiden we eens voor op het seizoen, hebben een opleiding van hoorn en neem maar op. Die regels ben je zo vertrouwd. En dat is maar dit spul zit toch een beetje oors. En dan kom ik nog weer in een land dat ze denken dat de regels bij wat oors zijn. En dat bloot het moeilijke. Aan de andere kant ook wel het interessante. Ja, is dat iets dat je zei van dat zou in de toekomst misschien wel eens wat oors, maar de soers wat een opleidingsniveau moeten? Nou, dat misschien ook, maar als we nou eerst eens de regels helemaal duidelijk strak op papier krijgen van alle spullen die er op zo'n WK spelen worden. En dan kunnen we dus dan eens een keer voorbereiden van hoe passen we die regels inderdaad ik daar en misschien anders een keer oefenen. Ja, dan ben je hier in Nederland aardig van het handhaven, maar ik ben voor in Boedeland net. Nee, maar dat weer dus eigenlijk wat ik kreeg bedoelde. En dan steen je dus op het toernooi zelf in een wedstrijd bij van verrassingen. Want dan is het massaal protest tegen de interpretatie van een regeling. Ja, het hoort door de ene kant spannend, aan de andere kant ben ik een man van regels. En dan heb ik het liefst van tevoren alles zo duidelijk mogelijk. Ja. De tarieting de laatste week, wat doe je hem nou? Nou, dat begint eigenlijk nog een beetje. Ze zijn hier nou aan het oefenen in Jesterhoorn. En van na een week worden de orenspelen hier spelen. En heb ik in elk geval allemaal Peter de Bruin uitpraten dat we hier een paar keer acteren zullen. En nou ja, met name het morgenkeertsen, maar we u zelf wel op voorbereiden. Want dat is het spel wat het snelste gaat en wat we uiteindelijk het minste doen. En ja, dat jou toch wel enige voorbereiding noodzakelijk. Ja. Heb je zin nog? Absoluut, absoluut. Maar wat ik krijg al zo, we hebben eerst nog een per oorspel zitten gaan, maar als het daarnaast het Safir is, dan lijkt het me hartstikke mooi om die landen nog een keer in Nederland te ontvangen in plaats van dat wij daarheen gaan. Bedankt. Graag gedaan.